Opgroeien in Suriname. Opgroeien in Suriname voelde je als kind al heel rijk. Niet dat al hadden je ouders het niet breed. Je voelde je toch rijk. Je voelde je rijk doordat er zoveel moois te zien waren. Zoveel mooie faya-lobby's, zoveel mooie kretons. Je liep ze voorbij. Op elke hoek van elke straat groeide de faya-lobby zo mooi. Met alla lobby en alla firi, wat die faya-lobby je kon geven. De naam zegt het al. Faya-lobby. Faya-lobby. Zo mooi. Zo sweetie. Hij is smerie. Wanneer je het pakt. Wanneer je moeder het gebruikte. Voor een sweet water. En dan werd de faya-lobby ook in het water gezet. In Suriname opgroeien voelde je rijk, ja. Je voelde je rijk, al hadden je ouders het niet breed. Je voelde je rijk, omdat er zoveel moois om je heen was. Zoveel kleuren, mensen in alle kleuren, mensen in alle geuren, mensen in verschillende haarsoorten. En dat je zoveel kon opsnuiven van wat iedereen had. Je kreeg een beetje van iedereen. Je had de mae, je kreeg van de mae. Je proefde wat de mae in haar hart had. Hoe lekker ze haar eten maakte. Je dronk tot de harten door van de verschillende mensen die Suriname rijk was. En als je bij de mae kwam, dan kon je een lekkere roti eten. Een lekkere roti waar je ook de harten van mama Hindustani kon proeven. Dat was ook zo lekker. En dat maakte je tot een Sranamang. Je was bekend met al het Surinaamse eten en gebruiken en gewoontes. We hadden ook onze boslandmensen. En daarvan hadden we ook lekkers. Wat hadden we van hun? Hun lekkere kwak. Hun lekkere apodo. Eén ras. Nou, al waren we niet één ras. We zijn één volk. En Sumanawi was Sranam people.